Ja? Oké. Laat de moeder maar gaan, dan kan je starten. En dan gaan we. Hey, door. Hey. Oh. Ja. Ja, dat wil ik erin. Ja. In de man, klaar. Ja. Rustig, rustig. Ja, dat komt eigenlijk. Ah ja. Wat denk je? Oké. Goed. Ze denken zelf zelfs. Wel spannend. Weet ze hoe de lijn kunt of weet ze dat allemaal niet? Dat is hier iets verder weg kwijt. Kom lam en hey. Trek ze wel Geert. Dat is een scheeflijn. Acht keer rijden. Nog kijk. Dan moet je beginnen. Dan moet je ook beginnen. Rustig aan. Yes! Ja! Oh, daar val je mee. even komen hier achter de lijn. Kijk maar eens. Hij door hem en de rest kiezen hij in de korfje. 2 punten, 4 punten. Ja, met de moedig begin, morgen starten. Yes! Het tweede wat ik ga, dames en heren. Andere geweringen doorgaan. Ja, daar zit ik met talent. Daar zit ik met talent. Oh, hij is niet door de kast. Chocolade natuurlijk. Yes, en daar komt er iets zo door, dames en heren. En dames en heren, hij ziet die kicktactiek voor het niks totaal is nog van de voeten. Nu gaan even kijken, dames en heren, voor de punten. Naar onze lieftalige computer. Hoeveel punten had ze gescoord? 29 punten.
29 punten, dames en heren. Goed zo. En ik ga nou naar mijn lieftallige sprekende computer. Hoeveel punten? 42 punten. 42 punten, dames en heren. Heel goed, applausje. Ik ben in de overpraat met een kop in het huis van je jat. Ik zou hand overgaan, maar de pakken niet op de hoofdkant van de zat. En toen zat ik de motor mooi te voet als spop op zijn pad. Spop op zijn pad. Chic is niet dat. Een vakantie geboren, nou Mexica's slok, nou niet met de kak. En dan zag ik met pegen, nu ik in regen, onder dan wat brak. Als je niet voor mijn lijf, je wil en vertrekt nog een geniepje bad. Geniepje bad. Naturally from that pussy sweet too. Time for you to take off over the door. Before you know the morning sky, go over and off the street, but that's good thing. Bend over to the street. This bomb, dark in the night. There's the horse as a whole thing. Vandaag goeie vandaag vandaag. Zachtjes, lekker naar bed. Goed En hij stond de finalisten van vanavond vanmiddag, dames en heren. Zo, we even met naam noemen. Oké dan, ja, gaat ze doen met naam noemen. Hij steunt voor u de Nagulen met Kyle en Evelien. Dan steunt door de Bergbut met Leon en Chanel. En last but not least, de Donderbal met Glenn en adjudant Guy. En du musst vangen. Jo, dit is vuur, want Jo had zich dat verzonnen. Fertig met de muziek? 23 seconden en wat de Jo stopt zet. Oké. Die zetten we aan de kant, zetten we door, is van de Donderbal. Meedoen natuurlijk. We wieven op de wolken van confetti. Jonge gele snoeren lekker voor de wind. Met carnaval is alles weer paletti. Jonge Gunther met zijn allen. Carnaval is alles weer paletti. Jonge Gunther met zijn allen het wind. We wieven op de wolken van confetti. Balanceren op de rand van het geluk. Met carnaval is alles weer paletti, want carnaval kent ja iedereen. Allemaal lachen! Je kunt daar nog afrekenen, hè, allemaal. Dat is per foto één consumptiebon is dat, hè, ongeveer. Alles allemaal erop.
Zumba! Hey! Diga, Es wird lustig, jetzt geht's los. Zumba in de Lederhoos. Schelkweien, het groene gras. Alleen wie steekt in Edelweiss. Zit was op de wandelhoed. Spiegel zegt er stetig goed. Jo, wir fühlen uns so gut mit der Zumba aus Tirol. Ja, ja. Zumba, Zumba. Zumba aus Tirol. Hey! Oh, herzlichen guten Applaus, herzlichen guten Applaus. Het zijn richtig Meeresbier, ik kom en doe daar Meeres mit. Andere Wäsche mit uns achteraan, wo ik genossen. Wenn du das auf ihren Strömen bleibt, ist so verrückt. Ja, in oder wir euch was sagen, dann bringt wir noch zu. Du fährt nach Polonaise und zu mir auf Besuch. de derde plaats is... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kyle en Evelyn van de Nagules, de derde plaats. Het derde is de ploeghoofdman is er winnaar en de andere is op de tweede plaats. Jo, tel vooraf. 10, Op de eerste plaats. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Is geëindigd Liam en de volk van de Bergen. En natuurlijk op de tweede plaats de Donderbol. Eerst voor u de winnaars van het eerste Limburgs kampioenschap klokjeswerpen.